Ik sta hier bij John Crombay. John, het Vlaamse lied. Jij bent vanavond aanwezig in Antwerpen. De loftrompetten. Jij bent uitgenodigd om de loftrompet straks te overhandigen. Graag een reactie. Ja, ik vind het eigenlijk heel fijn dat we gevraagd worden om die loftrompet uit te reiken. Ik ben opgegroeid met de Vlaamse muziek. Mijn moeder had een enorme platencollectie. En veel van de zangers met wie dat ik ben opgegroeid, ernaar luisterend, lopen hier rond. Moesten ze het zien. En ik speel zelf ook muziek. En een hele periode ook Vlaamse nummers gespeeld. En onlangs nog eens samen met Hilde Krevits een nummer van Wiltura gezongen. Dus veel Vlaamse muziek, ja. NTV bestaat al van 4 januari 2010. We zijn nu bekend 4 januari 2017. Het gaat snel. Het Vlaamse lied is toch nog altijd het, zullen we maar zeggen. Ja, dat is enorm. En je ziet dat als te landen, als Vlaamse zangers komen optreden, dat de opkomst is enorm en blijft enorm. Hè. En dat is fantastisch om te zien. Ik heb daar eigenlijk door in West-Vlaanderen, ik ben een West-Vlaming, je kunt dat bijna niet horen, hè. maar in West-Vlaanderen vroeger vaak gezien, en zeker Wiltura. Er waren veel mensen die ik goed kende, die grote fan waren. En als hij ergens kwam, was er een volkstoeloop, zo simpel als dat. Je noemt nu de naam Wiltura, maar is ook een nieuwe lichting. Ken je ook al een aantal nieuwe namen van deze tijd? Ja, in de partij hebben we eigenlijk het meestal over Christophe gesproken. En dat was omdat Ingrid Lieten een enorme fan is van Christophe. Dat is degene over wie we het meest spraken van de Vlaamse zangers. Maar ik heb natuurlijk al meer dan één generatie zien passeren. Hè. Er zijn ook een aantal Vlaamse zangers die heel bekend werden, heel veel optraden, gezien ook live en die niet meer actief zijn nu. Eddie Wally was bekend tot in China, dat is zo. Ik heb op de Gentse Feesten nog gespeeld, dezelfde dag als Eddie Wally. En er was iets meer volk voor hem, moet ik zeggen. Dus het zal waar zijn dat hij bekend is tot in China, ja. Ik zou zeggen, geniet van deze avond en dank u wel voor deze toelichting. Ja, heel graag, dank je wel.